Vandaag gaan we de bemanning van de O13 herdenken. Dat gaan we hier doen in de Helder. Eerst bij het monument van de gevallenen van de onderzeedienst. En daarna verplaatsen we ons naar zee. Gaat er ook een onderzeeboot mee. En op zee vanaf het fregat Zijne Majesteit Zeven Provinciën worden kransen gelegd ter nagedachtenis aan de bemanning van de O13. Ik verwacht dat het een hele mooie dag wordt. De belangstelling is enorm. Meer dan 250 nabestaanden van de bemanning van 34 man zijn erop afgekomen. Ze komen echt van heinde en ver, buitenland. Overal komen ze vandaan. Het mooiste moment is wat je net hebt gezien. Waarbij zoveel nabestaanden uit zoveel plekken uit Nederland, maar ook uit het buitenland zijn gekomen om hier stil te staan. Bij datgene wat hun opa is gebeurd, of hun vader, of hun broer, of een oom. En dat is dan wel 73 jaar geleden, maar dat Still on Patrol, dat voelt nog steeds als Still on Patrol, niet afgesloten. Emotioneel. En ik vind, zoals met die onderzeeboot, dat vind ik dus wel een heel mooi symbool. Echt heel mooi. Het is belangrijk voor de marine omdat dit onze maatjes zijn. Dit zijn onze strijdmakkers. En of dat nou 73 jaar geleden of we vieren nu onze verjaardag, 525 jaar. Dat maakt niet uit, die tijd maakt niet uit. Het zijn mensen die hetzelfde gedaan hebben wat we nu doen. Die voelen en gevoeld hebben wat wij nu doen. Dus daar is verbondenheid. En die hebben in een oorlog hun leven gegeven. Ik ben zo blij dat ik dit heb mogen meemaken. Het is zo prachtig. En op deze wijze afscheid nemen is even een voorrecht om te mogen meemaken. We hebben denk ik een zeer indrukwekkende herdenking meegemaakt. Waarbij vooral de krans op zee absoluut het brandpunt is geweest van de hele herdenking. Rechtsa. Doet het eigenlijk voor je grootouders en voor mijn moeder, hè, of voor onze moeder eigenlijk. En ik heb ze ook mee als foto in de tas. Gewoon met het idee van ze gaat het meedoen. Ik val weer een beetje emotioneel, maar ik vind het echt heel erg mooi. Ik denk dat dit toch deels een stuk afsluiting is, wat eigenlijk nooit afgesloten heeft kunnen worden. We hebben grofweg een locatie natuurlijk, ergens op die grote Noordzee. Te midden van vele andere wrakken ligt daar ergens die O13. Ja, dat geeft zo zijn emotie. En nu hebben we toch symbolisch, hebben we toch die mensen gedachten meer.